Zo'n 5000 supporters winnen van de morgen bij de laatste training van Cambuur. Als startering op de derby van morgen in SC Heerenveen. Bij Heerenveen kwamen zo'n 1000 supporters naar Sportpark Squatterwoord. De sfeer ziet er goed in. Inclusief een soort vuurwerk en reekbommen. Heel veel op scherp zetten en zo. Dus daar ben we het ook gewoon voor, om de jongens te steunen. 4000 man voor een training, wat is dit? Nou, dat zie je nergens, hè? Alleen nog eerder, denk ik. Dat is het gevoel van de club en dat is mooi. Het zal een drege pot worden, maar we moeten er gewoon voor gaan en hopen op het beste. Ik had het idee dat er straks wat aangaat. Ja, dat denk ik. En er zal nog heel veel bij komen, denk ik. Wij zeggen niet Heerenveen, hè? Wat zeggen wij? Wat zeggen jullie dan? Cambuur. Nee, Heerenveen. Ja, spectaculair. En Het is weer bijzonder, hè? werk, geweldig. Ja. Ik dacht wel even mooi. Ik had een wedstrijd, maar we mochten even kijken. Dus ik dacht, ik ga er even heen. Vind je het mooi? Ja, ik vind het ook mooi. Nou, mijn vader gaat steeds beter. En we shot in team ik ben waarom. Dus het wordt beter. Nou, Foppen bij waarom is. Ja. Er zit meer strijd in, meer beleving met z'n allen. Dus ik shot 100%.